Ja, kijk, helemaal. Op de gevelstien staan de wapenschilden van Popma en de Skiffert. De historische families die daar in de 18e eeuw wennen hebben. De stien is maar een hoormaken, door een frater uit Limburg. Het hiertal Santje 24 stiet erop, omdat de staten door Hielendal vernaaid is. Maar de skiertnis van Roorda Staten is al zo'n 100 jaar lang. De Stens had je west, toen had het een statengebouw west, een huis, om het samen te nemen. In de Santje 24 is het verbouwd tot wat het nu is. Dus in feite had het hier bijna 800 jaar had je bebouwing west, in adellijke zin. Het gebouw rekken in verval, het waard zelfs broekt als skipperstal. Van 1841 alweer het een appartementencomplex. In 1980 is de laatste bewoner waar we nu staan in deze kamer, is deze bewoner eruit gegaan. Toen stond het leeg en de familie van Emder Andres, die toen in eigendom hier, die had het verkocht aan de heer Dijkstra. En die had het dus helemaal met heer en veer weer verbouwd. En gerenoveerd. En zat het er nou nog steeds. Dolf Dijkstra, die vaker restauratieprojecten die had in de provincie, had tonnen investeren moeten. Vooral omdat het gebouw in Tiegen ministeerd wie. Daar kon geen blind hinder meer wat aan vernielen. Zo slim weer. Dijkstra vond bij zijn restauratiewerk nog gewoon oude voorwerpen. Want zo staat er in het boekje te lezen dat deze staten een plattegebouw hier met een ingang met leeuwen in de gevel. En wij hebben tijdens de restauratie die stenen van die leeuwen weer gevonden. En dan is er ook nog een weer spookverhaal van Kuper Sikke Jongensen, die zijn werkplaats in de kelder hier. En als het dan tongerde, zwierde tongerbuien, dan dook hij dus in zijn kelder. Ging er in een hoekje zitten met een kuip, een ding op de kop. Dan jerde hij die klappen net zo hard. En dat is nog zo. Elke keer als het tongert, dan jerde we hem nog bij die trap naar beneden gaan om een plekje te vinden in de kelders. Mooi ophouden. Ja, dus dat vinden wij een beetje een spookverhaal. En er zijn zelfs band die dat dan harkje en die waren net naar beneden. Museum het Oud Slot is morgen en Peeske man die iepen van 2 tot 5.